De Weegop wordt mogelijk gemaakt door Keno Media. De Weegop is een serie voor de ganse dag met gewoon met een goede carnavalsartiest. Dit seizoen gaan we de Weegop met John Tane, Frans Teunis, Andy en Roy, Shaking DJ's, Virgin Spitze en Dita Koblenz. Maak je borst maar naad, want in deze aflevering gaan we de Weegop met Virgin Spitze. Peter, Jos, Guido, Dave en Marvin spelen iedere zaal plat. Met een vettige tuba, strakke blazers, accordeon, gitaren en dikke beats. Met een waanzinnige liveshow vol verrassingen, de lekkerste guilty pleasures en onontdekte muziek. Ze treien in Limburg, Nederland en zelfs buiten de landgrenzen op. Niks is hun te gek. Maar wat speelt zich eigenlijk allemaal af in een bus? Wie doen ze dat allemaal opbouwen en afbreken? Is er wel eens ruising? En wat maakt dit allemaal zo leuk? Dit en veel meer gaan we ze vragen in een nieuwe aflevering van De Weegop met Virgin Spitze. Bezoekje brengen, wie is het echt? Zijn ze leuk of toch een beetje vreemd? Houdt hij van friet of toch van sop? We gaan het zien, hey in De Weegop. Ja, hartelijk welkom bij een gloednieuwe aflevering van De Weegop en tevens ook de laatste van dit seizoen. We zien vandaag neergestreken in Nut, het altijd prachtige Nut. En we hebben afgesproken met Virgin Spitze. Wat precies op de planning staat, ik zou het absoluut niet weten, maar dat maakt het net leuk. Dus voor ons even zoeken. Ja, ik zie nu al meteen een Rudy Heske. Er staat Virgin Spitze op. Hoi. Wat gaan we vandaag doen? Een beetje een toertje door Limburg maken. Ja. Ik geloof dat we beginnen in Vaals. En dan gaan we naar Valkenberg. En daarna gaan we naar Schinnen toe. Ja. We hadden afgesproken, dus oprecht niet gespeeld tot zich goed thuis. Ja. Maar ik ben echt niet boe van de toonmot. Wat gaan we nu doen? We gaan nu dadelijk eerst naar Vaals. Ja, oké, maar hebben hij precies afgesproken? Hier woont de geluidsman en dat is een beetje centraal voor iedereen. Ik zie een heleboel drank. Fris, maar ook de andere lekkernijen. Wat is dat allemaal? Ja. Even vandaag. Nee, dat niet. Nee. Ja, we zullen kijken wie het voor met komen, hè, maar in ieder geval voor vandaag, zaterdag en zondag, dat moet wel lukken. Maar morgen moet we denk ik nu inslaan. Op Onderberg, wat hebben we hier? Een soort vlugel. Ja, een soort vlugel en wat hebben we hier? Berense partykrekker. Dat is voor de stem allemaal, hè. Moest je goed verzorgen, hè. Hier, wacht even. Oh. Oké. Smeren, jong. Ja, wat hebben we nog? Hey, kijk eens wat we ook hebben. Peren. Peren. Mandarijntjes. Hè? Geld muss sie haben, schön muss sie sein. Schön muss sie sein, schön muss sie sein. Geld muss sie haben, schön. Ja, dan zien we bij de eerste locatie. Maar wat betekent Virgin Spitze eigenlijk? Hoe zit je op de naam gekomen? Virgin Spitze betekent eigenlijk veer zijn goot. Ja. Nou, eigenlijk de eerste opzetwoord dat voor Spitze zouden gaan heten. Maar de toenmalige gitarist zei, nee, we moeten Virgin ervoor zetten. Want dan, dat klinkt grappiger. Ja. Vandaar. En arrogant. Ja. In Oostenrijk roepen ze altijd Spitze. En daarom zou we Spitze gaan heten. En toen hij de gitarist daar ziet, ze gaat, ja, maak er weer zien van. Dat zorgt dat het een beetje geteaserd wordt van hey, wat is dat? En wat een arrogante jongens. En, Kijk dadelijk op die bühne. Veel spaß bij Virgin Spitze! So prall und schön wie du. Annemarie, du hast mich aus den Schuhen.
weer eens spitsen niet kennen. Wie legt ze zo gaat uit? Wat daad je eigenlijk? Ja, muziek maken, je zit muzikanten, je brengt liedjes uit, maar wat nog meer? Nou, we proberen eigenlijk een totaal concept aan de mensen te laten zien. Hè. Dus nu vandaag met de carnaval is dat altijd gaat moeilijker, maar door de normaal gesproken, als we in de zomer bezig zijn in de feesttent en zo, proberen we altijd een zo groot mogelijke show ervan te maken. Met confetti, met vlammen, met allerlei acts op het podium. En ja, we maken een match-up van volkstumelische muziek, gemixt met moderne muziek. Met scheurende gitaren en een flinke drijvende drumstellen erin. En ja, zo maken we het eigenlijk een beetje hipper en moderner, zodat het eigenlijk ook voor heel veel u aanspreekt, van jong tot oud eigenlijk. Ja, want het sluit aan, hè? Ja, zeker. Ja, je gaat met die jongens op paard. Wat is nu zo leuk aan met die jongens op paard gewoon? Ja, dat is hetzelfde. Hè? Als ze vroeger een schoolreis instappen, gaat horen in de bus, ze gaan samen gaan doen wat ze gaan thuis. Muziek maken. De kind van die hobby, kind ze in werk maken. En ja, dan ben ze samen met de jongens onderweg. En ja, dat veel die samenhorigheid, dat is gewoon heel erg goed voor een band. We zien elkaar vaker meer dan dat voor onze eigen partners of kinderen zijn. Dus het moet wel heel erg goed klikken. En dat duidt het ook. Dus dat gaat fantastisch. Kom in de zon, du bist der kalte Jung. Toll! Ja, alles top en het is schön dat er reizen en hij Philip. Ja, ik ben een Manuela en hey! There will go boys like an angel falling. I hear a voice, I hear your voice. Ja, we zien nu kort voor het optreden. Wie bereidt Gerrig nu voor? Want qua voorbereiding ziet alles staat nog gaan. Dat moet nog allemaal opgebouwd worden. Het meeste is al opgebouwd. Het meeste is al opgebouwd? Dat heeft de crew voor ons gedaan. Ah, oké. We hoeven eigenlijk alleen met onze eigen instrumenten nog naar boven te lopen. En dat is al geregeld. En wie bereidt zich dan voor? Zo wilt steeds maar aan het eind. Ja, vooral veel bier drinken. Oh. Ja, dus ik kan eigenlijk met de voorbereiding kan ik me goed mee doen. Ja, zeker. Oh, oké. Helemaal prima. Hoe meer lu, hoe beter. Wie vond zich het? Wie vond je het? Ja, ik vond het leuk. En ik vond het ook leuk, ja. Ah, wacht even. Wie vond zich het? Ja, ik vond het geweldig. Maar hier even, waar gaan we dadelijk naartoe? Naar Schinnen. Oh, dat weet ik nog. Naar Schinnen? Schinnen. Oh, Schinnen. En we zijn iedereen zo hectisch nu inpakken. Is dat gewoon nu even hectiek? We moeten snel door? Ja, dat is normaal. Ja, het podium moet gewoon zo snel mogelijk altijd vrij zijn voor de volgende artiest. En alles daarna, als alles straf is, dan wordt het altijd wel wat rustiger. Okay. Ja, nu moeten we toevallig ook vandaag nu snel door. Maar normaal hebben we meer tijd. Dus dat, Ja, Peter regelt dat normaal wel redelijk op dat punt, eigenlijk. Ja. Toch? Hoe gaat zich nu naartoe? Ja, vooral plassen, heel even. Kom van met, kom maar. Ja, kom mee. Oh.
wat is er allemaal aan de hand? Ja, daar ben ik gewoon in. Ik snap daar niks van. Nee. Van zeg gewoon rustig. Nou, de volgende optreden gereden. Ja, maar dit is hier alleen in de hand. Ja. Lekker even hoe het voor de kijkers. Begon vandaag naar touw? Ja, we gaan nog zinnen. Maar eigenlijk zijn we al in de zinnen. We zijn al in de zinnen. En het probleem is, we komen geen stap weer. Maar we hebben er wel zin in, toch? Hallo, we willen gewoon een klein vruchtje stellen. Smaakt de friet? Heerlijk. Ja. Is dat al gebeurd? Het is al gebeurd. Echt hoor? Een half uur geleden. Kennen elkaar al langer of is dat net gebeurd? Dat is net gebeurd. Echt hoor? Ja, 34 jaar. Oké. Oh. 34 jaar geleden. 34 jaar? Is het geleden dat het gebeurd is. Oké. Echt hoor? Ja, echt waar. Nou, ik wens u nog een hele fijne vastelovend. Ja, dank je. Dat zal wel lukken. Schöne carnaval, wa? Ja, dankjewel. Hetzelfde. Hoi hoi. We lopen heel even de kleedkamer in. En we komen een paar bekenden van Ugg tegen die het gauw gehad hebben. Hallo. Hey, jongens, onderweg. Ja, Hallo, dit is hier wie is weer? Hey, hoi, hallo, het is hier met mij. Zit je van de weg op? Ja, de weg op. Ja. Jongens, wie was het? Ja, we mogen er niet veel van zeggen We eigenlijk, zien hè? 2 keer gewoon het vuurprogramma van de Spitsen. Ja. In Valkenberg was net het vuurprogramma van Ugg en nu weer. Dit moet niet gek gebeuren. Jos, wie is het met dich? Op zich nog wel goed. Wat ga je er allemaal door de heen? Heel veel. En hoe heb je me nog allemaal moeten optreden? Ja, hetzelfde. Oh, dat is wel chic. Dankjewel voor dat leuke interview. En, Hey, we zouden die jongen van de weg op ook komen. ja, wel een leuk programma trouwens. Hè. Ik vond het echt leuk. Tenminste, volgens mij heb ik 3-4 keer teruggekeken. Van ons dan, hè. John Tana niet en Frans niet. En Ik vond het leuk dat zing in beeld komt eigenlijk. gewoon van weer. Op dit toer. Nee, dat is de weg op. Nee, Vergun dadelijk wel weer. Maar... Ja. Jongens, leuke jasjes, maar hadden ze die ook voor hier, hè? Heringen, ja. Verhieren. Hering. We gaan terug naar Hilversum. Childhood memories where everything was as fresh as the bright blue sky. Now and then when I see her face, she takes me away to that special place. And if I stare too long, I probably break down and cry. Oh, sweet child of mine. Ja man, fantastisch tot ik net nog. Wat maakt Weerzien Spitsen nu zo uniek? God. Ja, de enige band in heel Limburg, weet ik toevallig, die gewoon binnen een 5 minuten een hele live setup op het podium brengt. Ja. Klaar. En de toekomst, hoe gaat de toekomst naartoe? Ja, deze zomer veel festivals hopen we. We zijn nu een nieuwe show bezig en ja, daar hebben we erg veel zin in. En voor de lui die vastelavond zitten te vieren en dit loeren, wat ga je nog tegen ze zeggen? Ik zou zeggen, vieren vastelovend en geweldig. En vieren vastelovend. Oké. Dan sluiten we met af met deze wijze woorden. Opnieuw, oprotten. En voor de lui die vastelavond zitten te vieren, wat wil ze nog zeggen? Vier vastelovend, zoals het huurt. Binnen boeten, maar met elkaar. En halt van elkaar. Nou jongens, dat is een voor op het tegeltje. Hè? Tot de volgende keer. Hoi hoi. Schöne vastelovend.